Het is vandaag Olympic Day. Iets met Olympia of zoiets. Ja, Olympische Spelen. Ik heb er eigenlijk nog nooit van gehoord. Ik weet het pas sinds vandaag door dit. NOC-NSF, het Nederlands Olympisch Comité, organiseert op 80 basisscholen hier in Nederland dat topsporters een spreekbeurt geven. Ook hier bij jullie. Echt. Zoals jullie misschien wel wisten, zijn er eigenlijk de eerste Olympische Spelen gehouden door de oude Grieken. Dat is bijna 4000 jaar geleden werden de eerste Olympische Spelen gehouden. Dit is roeier Kai Hendricks, die op zijn oude basisschool in Wageningen vertelt over zijn voorbereidingen voor Rio. Ik vind het hartstikke leuk om hier weer op school te zijn. Het is lang geleden. Er is het een en ander veranderd, maar ook sommige dingen zijn nog niet veranderd. Een aantal dezelfde lokalen. En ik vind het leuk dat mijn oude juffrouw aanwezig is. Op de Beatrix School in Dordrecht vertelt voormalig zwemster Madelon Baans over de Olympische dag. De kinderen zijn onder de indruk van de sporters. Ik vind het wel cool, want ze heeft wel aan de Olympische Spelen meegedaan. Ja, gek dat er iemand die aan de Olympische Spelen meedoet op jouw school zit. Dus het is wel gaaf dat hij hier gewoon bij ons op school is en dat hij hier ook als leerling heeft gezeten. Olympic Day is eigenlijk een dag die in het teken staat van de sport en welke rol sport kan spelen voor de maatschappij. En dat gaat niet over medailles halen, maar vooral over bijvoorbeeld respect en vriendschap, weten ook de kinderen. Wie van jullie sporter? Nou, ik zie bijna alle handen gaan omhoog. Ik zit ook op sport, op hockey. Turnen, waterpolo, basketbal. Kickboksen, tennis en ik heb ook 11 jaar gedanst. Turnen en judo. Ook turnen. Voetbal. Ja, ik hou van sport eigenlijk. Als je verliest is het wel minder. Het leukste is om zeg maar met je team samen iets te doen of met de hele groep. Je maakt ook vrienden een beetje. Je kan lekker je energie kwijt en ik hou ervan om lekker afgemat te worden. Als je één keer boos bent of zo, dan als ik even sport dan ben ik helemaal weer blij. De kinderen weten al veel, maar komen toch ook tot nieuwe inzichten. Ik vond de spreekbeurt heel erg leuk, want nu heb ik ook echt het gevoel dat ik heel graag ook later met de Olympische turnen graag wil meedoen. Kan je soms op ideeën brengen dat je nog gemotiveerder wordt? Ik wist eigenlijk nog niet echt iets van roeien, maar nu wel wat meer. Ik kijk best wel vaak naar de Olympische Spelen en ja, nu ga ik ook naar het roeien kijken en zo. Ik weet er nu ook veel meer over dan ik eerst wist en als je meer weet, vind ik dan... Is het leuker om naar te kijken. Eerst keek ik nooit naar Olympische Spelen. Maar nu ga ik dat wel doen. De kinderen zullen deze Olympic Day niet snel vergeten. 1, 2,